Nu ben ik aan het filmen. Wat wortel? Waar boomstam? Nee, nu nog niet. Een beetje doorlopen. Ik wil echt niet in het bos, hè. Pas op, hij moet een beetje naar links gaan, Jonathan. Links? Ja, goed. Anders ging het in de boomstam lopen. Nou, Hanna, Ah ja, straks komt er een takje als we een beetje boven zit. Tijd op tijd. Hé Hanna, heb je een bekken? Het is nu nog niet bij, hoor. Tja, Hanna, moet je... Rechterkant een boompje op. Let op, bovenaan uw hoofd. Oh. Nog een beetje. Boom, let op. Hé Hanna, moet Stik je uw zeggen dat er een handen. stengel is? Stik uw handen. Stik uw handen. Ah, dat gaat. Ja, Stik uw handen. Waar dan? hij nog niet. Aha, een boom. Oké. Een bekje. Een boom. Boom, voilà. Dit is zeer belangrijk dat je dat zegt aan elkaar. Snel. Jij moet ook dingen doen. Ja, ik ben bezig aan het Allee, kijk, ik smek niet rijden. even opstoppen. Oh, dat is hier glad. Boom! Nu nog niet. Ah, god. Onder ons.